Dan help ik hem toch gewoon een handje. En hoppa! Hé, dat is echt een paard achter de wagen. Zo. Probeer me nou nog maar eens te trappen met die pootjes van je. Even denken. Voorwaarts. Dan doen we het anders. Even een lotje getikt. Je blijft lachen met die poes. Wat wil je nog meer? Nou, jullie laten er ook geen gras over groeien. Bedankt. Ik ben erg trots op jullie. Papa! Papa!
gat uit wilt halen, ga dan een belletje trekken of waterfietsen. Vanavond Mexicaanse kip met een lekker eitje erbij. Hou jij ze maar eens even lekker warm. Ik hè? Ja, maar wacht eens even, ik ben toch geen kannibaal? Zo, ja, dat zit. Wat een werk is dat, zeg. Geen paniek, ik kom er al aan. Echt twee avondechten met deze door laten gaan. Zo moeilijk zijn als een oude koe uit de sloot halen. Valt op tegen, zeg. Oh, maar wacht eens eventjes. Sorry dat ik wat laat ben, maar ik moest even mijn gereedschap halen. Lekker weertje vandaag, hè? Ziet er veelbelovend uit, al zeg ik het zelf. Nog een beetje bijknippen, zeker. Blijf van mijn trui af. Als jullie een verzoeknummertje hebben, dan hoor ik het wel, hè, jongens. Oh, dat wordt overwerken. Nou, niet net alsof jullie het beter kunnen. Lekker even badderen. Dat heb ik wel verdiend, al zeg ik het zelf. Ah, lekker. Alleen die rug, dat blijft nog een probleem. Even wachten, niet zo snel. Hoppa. Ja, dat gaat stukken beter. Beetje zakken, Safie. Ja, ja, later. Wel ja, jongens, ga je gang, drink maar weer leeg. Kan ik helpen? Dat draai me slurf niet voor op. Nee, niet doen. Ik heb helemaal niks aan. Waarom steek je altijd weer je slurf in andermans zaken? Uit mijn ogen, jullie! Heb ik iets van jullie aan?